niet normaal meneer. En jij mag de stront opruimen, wat zie je achterlaten? Ja, dat is ieder jaar hetzelfde, maar weer hebben nu snuffelstage. En eigenlijk willen we wel gewoon heel graag dit werk gewoon doen. Dus ik kan het alleen maar aanraaien. Het is fantastisch. Erg grote aanraaier. Het is een streng selectie wel om doorheen te komen. Het is een streng selectie om doorheen te komen. Dus we maken 2 dagen snuffelen. En we willen geren, maar we hebben straks beoordeling. Dus we zullen zien of we maken. Maar ik wil hartstikke geren. Ja, verschieten bijna gesproken. Het is zo spannend. Maar ik kan er gelijk ontstoppen, hè. Ja. Daarom, ik heb hem bij de hand. Zie ik hem gewoon in die buis schieten. Maar niet te laat bellen. Gewoon van tevoren al. Want we willen niet komen als iedereen tot zoiets in de sheet staat. Daar hebben we geen zin in. Dus bel ons, hè. Maar niet hoe we van nummer voorkomen. Verzien daar. We willen alles doen om deze band te krijgen. Leuk. Oh, we kunnen gaan.